Ik kwam op dat moment binnen en toen kwam hij achter me aan draven mij van dit is een overval. En toen heb ik dan zei van nou grapje zeker, maar het weer pure ernst. En toen had hij mijn vrouw bedriegen met een groot mes. Ik had er toch een goed al hier toch wel iedere keer om toch van hey, komt hier aan, vertrouw ik het wel. Bij mijn vrouw had het echt wel 3 jaar worden voordat ze echt weer al in de winkel was te staan. En we hebben het zeker. We zorgen dat de winkel heel erg goed zichtelijk wordt, open wordt. Dat wij van de kassen echt een boete schenken en wie er aankomen, wat de mensen er binnen. Maar ik andersom, dat de mensen echt de winkel binnen schenken wat er aan de hand is. Dat vinden we naar aanleiding van die overval van toen heel belangrijk. Ja. Wat dacht het nou maar hem dat hij weer zocht werd? De impact komt alles weer boven natuurlijk. En hier zitten we net echt om te springen. Want we zijn blij dat het daar is afsluiten weer. En dat hij dat aan een kant weer. En dan komt wel alles weer boven.